De beheerders van het bijenhoes in Stiensgeer binnen botskrokken. Het bijenhoes, wat krekt weer op Kalevateren wie, is alweer sloopt. Zaterdagmiddag kregen we al wat berichtjes dat er in de brandstutsen waren. In de loop van de dag kregen we ook al een filmpje, want er weer een bewoner was die weer met de hondekeuring was om 12 uur 's nachts. En die zei brand, die is naar hut naar huis vleen en die had de brandblusser op hellen. En Jelly Lien is de eerste keer, dus hele bijenhotel is volledig in de brandstutsen. De dader is net bekend. We hebben dit hier een ledenvergadering gehad, er een vrijwilliger kwam. Die had zich opworpen en dit zijn, ik wil dat ding weer helemaal restaureren. Het is gewoon baldadige jeugdwest die hier 's nachts rondrennen en die hem in de brand stutsen. Want in het dorp is ik wel wat baldadig op dit moment. Dwarsbelangen Stiensgeer had nog geen onjef te dienen en wilde dierders de kans aan om haar zelfs te melden. Die houden ze nog even de kans om zich vrijwillig te melden en dat we er nog gewoon uitkomen kunnen. Dat we het oplossen kunnen. En anders komt er ongifte bij de politie. Ik vind het waardeloos. Ik vind het heel waardeloos. Daar hebben we hier een hartstikke mooi parkje gekregen waar Bergenbroek van maken wordt. En dan iedere jeugd, die shot het zich schijnbaar net dat het al even vernield wordt.